verzet in de lucht. Er hangt verzet in de lucht. Waar hangt dat dan? Ik zie veel hangen, maar geen verzet. Hij wil ons eronder houden. Maar dat pikken we niet langer, toch? Weg met die mofra! Dat is wat ik u kom zeggen. We moeten jullie niet hier. Zeg, van wat voor een hoog torentje denkt u dat u kunt blazen? Delfzijl laten onderlopen, dat is toch een misdaad? Dat is tegen het volkenrecht, en weet ik veel. Ja, nou, dat volkenrecht, dat kunt u beter aan Napoleon overlaten, hè? Of aan moi, of moi. Delfzijl, hier ben ik thuis in Delfzijl. Ach, ik moet mijn strijders in bedwang houden, want anders halen ze elke Fransman die ze tegenkomen open van onder tot boven, alsof het een haring is. Maar als Delfzijl straks onder water loopt, wie wordt dan verweten dat het mis is gegaan? Delfzijl, word wakker. Delfzijl, word wakker. En dat lot, dat had Napoleon voor jullie kunnen veranderen. Maar daarvoor is het nu te laat. Ik zeg het nog één keer. De sluisdeur gaat open. De toekomst begint hier, in Delfzijl. Dat stadje aan de Eems dat niemand klein krijgt. Ik ga er nooit weg uit Delfzijl. Moet er nou aan denken?